Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Holydag op 3 maart uitgeroepen tot een nationale vrije dag. De Holydag wordt dit jaar gevierd op dinsdag 3 maart en is officieel gelijkgesteld met een zondag. Dat blijkt uit een bekendmaking van het ministerie van Binnenlandse Zaken. Holi, ook bekend als Phagwa, is een belangrijke feestdag binnen de Hindoe-gemeenschap. Het feest staat symbool voor de overwinning van het goede op het kwade en markeert daarnaast de komst van de lente. Tijdens de viering staan saamhorigheid, verzoening en vreugde centraal, waarbij mensen elkaar met kleurpoeder bestrooien en samen feestvieren. De officiële bekendmaking is ondertekend door minister Marinus B. van Binnenlandse Zaken.